Zo rieden een soort auto's de meldingsborden voorbij om daarna op de valom vast komen te zitten. Ondernemer Ale Pilat zocht de hele dag al chaos bij zijn zaak. Meesten weten het net, komen van dakken mooi deze kant naar uit. En lezen de beelden komen net goed. En ik denk dat de beelden net goed binnen daar. Die broekste woord. En het zal zijn tiert even gaan matten. Maar op dit stuk, ja, dan komt weer een aan. Maar riet al maar terug. Wat dat betreft is het wel een beetje een historische dag. Wij hebben van de morgen daar alleen op de wei staan. Het wordt helemaal heel stil. En wij zijn er ooit zitten gegaan vanwege het aantal passanten per dag. 10.000, 12.000. En dat valt nu aan het helemaal bij. Dat wordt nu helemaal stil. Dus dat is voor u wel heel nuver. Pilat maakt het hem zwaar genoeg zijn bedrijf. Het kan wel twee hele moeilijke jaren voor u worden. Hè? Dat die bereikbaarheid heel ingewikkeld is. Omdat ze dit stuk nou afwaarderen en volgende keer dit stuk afwaarderen. Ja, dus wij zitten wel 2 jaar bij mij die romslomp. Gewoon buurtbewoners hebben van Jota het verkeer haast door de tuin. Het valt niet bot, hè? Ja, qua lawaai, hè? Ja. Ja, er zit wat roeslood van de Rijn onder, hè? Ja. Maar verder valt het daar. Ja, verder vind ik het wel afvallen. En voor het dorp vind ik het sowieso volle beter. En er komt wat natuur weer om. En er komt nu nog een mooie slank voor ons huis. En daar zullen aanstaan nog Schotse hooglanders inkomen. He. Dus het is bloot wel wat levendig. He. En de slank die zullen ze straks extra loeken. Onder de dik terug. De bestaande haardwei die gaat er pad uit. Dus dan wordt het dan meer een natuurgebied, zeg maar. Ja, maar snel dikke terug. Maar snel dikke terug. En die zucht er zo uit.